In de tijd van de VOC zijn er meer dan 24.000 Friezen naar de Eers gongen. Een van hen wie de Frieske predikant Jacobus Kanter Visser. Antropoloog Bouke van der Pol gaat op zoek naar haar geschiedenis in India. Ik ben nu bezig met het laatste boek wat is een simmer uitkommercieel, de VOC in India. En daar heb ik al 2 grote reizen van maken. Maar ik ben hier nou in dit gebied even weer rond om de puntjes op de i te zetten voor het boek. Want dit is toch wel het meest belangrijkste plek wat betreft de VOC in India, Cochin. We hebben nu ingegaan, dat is de pijlsteeg uit de tijd van de Nederlandse VOC. En dat steegje verderop, aan het eind, dat gaat verder en dat is de Ossensteeg. En nevens de kaart van 1700 precies hetzelfde patroon, nog altijd. Dus dat is wel eigenlijk uniek na 300 jaar. Hè? Want deze kaart is van 1700. Meer dan 300 jaar. En deze straat waar we nou in uitkomen, dat is de Leliestraat. We rennen deze Leliestraat even uit en dan aan het eind van de straat daar vinden wij een prachtig mooi oord, wat meer arbeidersachtige wenning van zekere meneer de Costa. Mensen die worden teruggetrokken toch iets, of ik word teruggetrokken naar dit land. De geschiedenis van de Nederlandse periode hier. Want dat is net zo bekend bij iedereen. En dat vind ik wel fascinerend. Om dat te ontrafelen, wat die rol hier is. Want 9 van de 10 mensen denken VOC, nou dan gaan we toch wel richting Indonesië. Maar India is dus een plek waar hele volle te zien is en te vinden is gelukkig nog. Die combinatie van ik hou van reizen, van onderzoek, ik hou van dingen ontdekken. Nieuwsgierig, ik ben verschrikkelijk nieuwsgierig. Ik kan samen mensen uit de huizen loeken van wat is dit, wat is dit of dat. Dat vind ik prachtig. Hè? Dat, in Nederland mag het nog dokt ik trouwens. Nou, we beginnen hier naar het huis van Ivan da Costa. En dat is een van de mooiste intact bleunde huizen uit de Nederlandse VOC-tijd. En hij is een oud douaneman. En hij had ik documenten die lieten zien zijn huis aan de straten, Leliestraat, dat hij dat als familie ooit in bezit gekregen had. En het oudste document dat mij even inzien. En dat dateert van 1798. Dus kijk. En dat is makkelijk om dat in te zien? Nee. Dat heeft me haast wel jaren gekost om wat los te weken van die documenten. Want hij wist net wie ik ben, wat woelde jongen. Maar na een aantal jaren en de laatste weekend dat ik hier nog ben, is dat ineens boppen komen. Nou is het riep. Dus maar even zien. Oh, be careful. Yeah. Yeah. It's hardly readable, hè? Dus dit is het oudste document van zijn wenning op de Leliestraat. Het valt van ellende uit elkaar. Ik moet het echt even als een puzzel in elkaar zetten.
Johannes vraagt. Dit is het eindstuk. Dit jij hierbij. Nou, hier binnen zegels. De VOC-tier, dus dat moet onderop. Het is in twee opzichten bijzonder. Dit soort dingen vies net zo volle meer. Maar er zitten hier en daar in Kortzin, dat weet ik zeker. Er zijn meerdere mensen die nog wat in de kast hebben lezen. Maar, dus dat is bijzonder. En ten tweede is het ook nog bijzonder dat het tekend is, 1898, 3 jaar nadat de Engelsen bezit hebben van dit. Dus dat blijkt uit dat die Nederlandse periode naadloos horen in de oren, de Engelse periode. Hè? En zij mochten nog een documenten in het Nederlands opmaken. Dus officieel wie de VOC al 3 jaar opdoekt. Hij roept zijn bediende. En dus dat is wel bijzonder. Dat er gewoon tot documenten in 1830, 1840 zelfs weer nog in het Nederlands. Sommige herkelsioen. En hier is ik belangstelling voor in Nederland. Dat weet ik net, maar ik denk meestal bij het Nationale Archief of noem maar dat. I want to know whether the Dutch people can restore this one. Ja, sure, hij vreegt het al. Ben ik meestal in Nederland die dit want door vreeg is dat nou? I don't think you'll find any other document anywhere else. Nou. We komen hier in het achterhoes van Ivan de Costa. En het hoes heeft in totaal 14 kamers. Hij zei, al die 14 kamers, het is alle jaar nog in dezelfde steed als dat het weer toen de Nederlanders hier waren. De loepjes en het dak en de stijl van het hoes, dat is alle jaar in deze stijl nog altijd uit de VOC-tijd. Ja. Het zou me niks verwonderen dat dit nog redelijk authentiek stuk stien is waar de keuken is. Want dit is zo massief, dat zit er al 213 hier, dat weet ik haast wel zeker. Kijk, hier naar daarin, dat is de Stege. En die komt uit bij de Burgerstraat, aan de Haardstraat, bij de Haardtoegang. En dit rint naast het huis terug voor de mensen om achterom en naar voren te kunnen. Dit is de uitgang van de Stege naar de Burgerstraat. En het is wel een lengte naar het achterhoes van wel 50, 60 meter. Dit diep hoes. Maar hier is het op de Haardstraat, de Burgerstraat. Dit eerste boek, Malabarse Brieven, hoe kon je dat daar om dat te schreeuwen? In 2012 werd het 400 in VOC en allemaal tentoonstellingen. En ik in Snits, daar wie ik een tentoonstelling over Friesen in de VOC. Friesen in de VOC. Dus ik werd maar betierd als eerste, daar wil ik meer van weten. Nou, er stonden al je namen op die van belang was binnen van de VOC, die uit Friesland komen. En er stond hier namen bij, maar de plaats daarachter, Haas. En dat wie Jacobus Kanter is, een predikant te Kortzin. Potverdorie, Haas, Kortzin, daar ben ik geweest. Ik heb er onderzoek gedaan. Is hier een boek van die man? Waar leidt dat in het tresor? Nou, gauw erin. Zo ik hoort. En toen heb ik dat boek lezen, dat origineel uit 1943. Dus ja, er kwamen verschillende dingen bij elkaar. Hij komt ik uit Haas, ik kom uit Haas. India, Kortzin zelfs, Kerala. Nou, hier heb ik onderzoek gedaan. Bij de Poeleja's en bepaalde kasten. Dus dat weer prachtig. Ik denk van, goh, daar mag meer mee doen. Dat heb ik gedaan. Dit weer de plaats waar de grote VOC-schepen op de reden lagen. Want ze konden net altijd, dat hing het van het tij af. En het seizoen,
konden ze net altijd naar binnen. Ze bleven meestal een tiertje hier op reden lezen. En dan maar roeibootjes, lietsebootjes of een liets zeilbootje. Vanaf de reden hier naar, eigenlijk naar deze plaats waar wij zitten. Want hier aan de linkerkant van huis, daar is de Baaipoort. En dat weer de belangrijkste poort werd er ook meestal, nieuwe meestal. En de meesten die uitzwaaid werden, die gingen altijd uit de Baaipoort. En die kwamen allemaal bij de Baaipoort. En dat is op dit punt. Dit is ik de plaats waar Kanter Visser aankomen is, Jacobus. Als jonge jongen eigenlijk nog 23 hier. Dat is net echt oud. En Sontje Sexton is uit Nederland vertrokken, uit Rotterdam. Kamer Rotterdam, wie is zijn opdrachtgever. En zij er hier in Sontje begonnen als predikant. Het avontuurlijke wat hij in hem hier, dat wie meer zijn academische achtergrond om uit te zien hoe zit het hier. Die Brahmanen, die kasten, het hindoeïsme, dit land, wat groeit hier. Daar wie er erg in geïnteresseerd. Dat wie zijn avontuurlijk om daarachter te komen wat dat... en dat wie natuurlijk in die tijd volle nijer is Joer te die. Want nou weet iedereen dat hier peper vandaan komt en kokos groeit, kokosbomen winnen. Dus uiteindelijk, dat wie zijn avontuurlijke inzet. En dit is eigenlijk wel een antropoloog, ja. Je verdiepen in de cultuur waar je zit. In Azië verzetten. En daar proberen een samenhang in te zien. En dat heeft hij probeert hier te doen. Alleen, ja, hij weer predikant. Dat was zijn inkomen natuurlijk. En als liefhebberij, als hobby, hier die dus interesse in het gebied werden zien. We staan hier voor het Van Spaalhuis. En dus juist daar een monogram van de VOC, Verenigde Oost-Indische Compagnie. Alleen nog het diertal eronder, 1506, dat is echt uit de lucht gegrepen, want toen vierde de VOC nog niet, het bestond nog net. Dat is pas 100 jaar later, 1602 is er opgericht. Maar goed, ze broeken het als een commercieel uithangbord, you to die vanzelf. De VOC, dat verzint het nog hier. Want het is een exclusief hotel worden nou. Maar dit weer de wenning waar vroeger de predikantswenning steen had. Dus ik, Kanter Visser, had hier zitten. Dat ken het oors, naast de kerken. Dus dat ken het oors dat het hier ik wennen had. Letter het de laatste commandeur in deze wenning wennen. En het hiet dan ik nog altijd het Jan van Spaalhuis. Wat voor man wie Kanter Visser? Nou ja, dan moet ik mijn fantasie behoorlijk aanspreken. Maar ik weet het net. Als je nou een plaatje hebt van iemand, ja, sure, dan kun je nog wat meer zeggen. Maar er is geen plaatje van hem. Dus dan was het maar plaatjes van meestal van uit die tiert. Maar ja, dat is natuurlijk net realistisch. Maar ja, hoe ziet een avontuurlijke jongen eruit? Want dat weerde natuurlijk, hè? Dat weerde. Nieuwsgierig. Ja, ik ga net zeggen dat hij op mij ligt. Dat kan natuurlijk niet. Dit is de kerk, Sint Franciscus kerk, waar Kanter Visser Jacobus Sais hier op een kanselstingen had. En Joer te die is het nog altijd de protestantse kerk. Dus het is tot op de dag van vandaag een protestantse kerk geweest. Hoewel het oorspronkelijk een katholieke weer uit de Portugese tijd, maar dat is verloren na 1663. Toen hadden de Nederlanders de vergramde beelden en afgodsbeelden, die katholieken zijn, maar nemen naar mijn eigen kerk hieruit. Dus die steen er ik net. En nu is het een monument, een nationaal monument geworden sinds een 2 jaar. En nu herinneren de toeristen in en uit, want het is een van de hoogtepunten in Cochin, Fort Cochin. En ik denk dat Kanter Visser, hij had het wel in zijn brieven hoor van goh, ik voel dat we wat soepeler waren met de kerken. Dat we wat langer riepen weer, wat meer riepen. Want hij was altijd toch jaloers op de katholieken, waar de mensen altijd maar in en uit erin kennen wanneer het haar schikt. Nou ja, wat dat betreft heeft het nou zijn zin, want ze met die naar de meesten eruit komen. En dan komen de moderne gelovigen, de toeristen binnen. En we hopen dat ze snappen wat ze roeren, maar ze zijn meestal wel een gids bij zich. Hè?
varen nu van Fort Cochin oer met de ferryboot, met de pont, naar Vipen Island. Zo heet dat eiland. Het is nou net meer een eiland, met al die breggen. En het gaat dus even om het kerkje wat we daar zien, door de bijempjes. Dat is de Our Lady of Hope Church. En daar moesten de katholieken hun afgodsbeelden van de Nederlanders destijds uit die Franciscuskerken meenemen naar die kerken. Daar gingen de meeste beelden en altaarstukken naar die kerken. How are you? Fine. You promised to get us here, eh? Yeah. His house is next to the Yeah, church? in front of the church. In front on of the the right church. side in All front. right, okay. There won't be a problem. Yeah. Thank you. Yeah. All right? So you have to go urgently to Yes. the end? Okay, thank you. Sorry about Yeah. that. Yeah. No, it's And okay. please give him something. You can give it to him. He will give you a receipt. I will look after Maybe that. 500 or something. Yeah. I will look after Thank that. you very All right, much. all right. God bless. Yeah, God bless you. Kijk, dit is nou een katholieke kerk, hè? Kerkhof, hè? Alle je kruisen, juist wel? Als we nou dat vergelijken met het Nederlandse kerkhof in Cochin, dan dat is juist dus geen enkel kruis. Maar hier al je wel. Ja, kom hier. Oh, I see de suffering time, the time of suffering. De lijdenstijd, aha. Ze hebben hier een beeld staan van Jezus wat op de 4e zondag van de lijdenstijd uit het kast hellen wordt om te broeken in de kerken. En het is een beeld oorspronkelijk Portugees, 1600, misschien wel voor 1600. Want de Portugezen waren al in 1500. En het is echt origineel, uit de kerkenkamer waar de Nederlanders zijn in de meeste jaren, de katholieken. Neem maar mee, die vergramde afgodsbeelden, want wij willen net al laat worden in uw kerk. Het gaat dus om het woord. En hier is nog een prachtig mooi graf van VOC. Hè? Pontificaal voor het altaar. Hier. Zal ik eens voorlezen wat erop zit? Heer edele Hendrik Medeler. Major, hoofd der militie van de kust Malabar. Geboren december 1717, overleden augustus, 4 augustus 1777. Hij was een katholieke jongen. In het eerst van de VOC, nou die winnen natuurlijk ik. Hè. Het is net alleen nog maar protestantisme, dit en dat. Dus hij wie uit België afkomstig, Zuid-Nederland. En hij is hier begraven. Hij wie altijd wel katholiek natuurlijk. En op verzoek, speciaal verzoek, mocht hij hier begraven worden in deze kerk. En het zit, ja, pontificaal, hè, vlak voor het altaar. We staan hier op het terrein waar vroeger de Nederlanders hun werf gingen, hun timmerwerf. Na de Nederlandse tijd, na 1800, is het een Engelse skipswerf geworden, Brunton. En het hotel wat er nou staat, dat is verneemd naar die Engelse man Brunton. Het is het hotel Brunton Boatyard. Maar het weer de Nederlandse timmerwerf hier. In the left one. Yeah. So we'll just going to have a look. So Karan, you show me the. I'll show you the books which are connected to the Dutch history. Ja, thank you. Dit is een van de 4 boeken die hier staan, History of Kerala, die gebaseerd binnen op de brieven, Letters from Malabar, de brieven van Kanter Visser. Toen hij hier doen we niet weer. En in 1924 ben deze boeken uitgekomen. En de geschiedenis van de Kerala is gebaseerd op zijn brieven. Het is een Fries die de basis is van de geschiedenis van Kerala. Althans. Maar in ieder geval, hij jouwt hier duidelijk gewoon op wiens brieven hij deze boeken baseert heeft. En dat is op de brieven van Notes on Fishers, Letters from Malabar. Dus Nederlands, in Tresor en Ljouwert. Engels, 1862, vertaald.
Menon, 1924, beroept als basis van zijn boeken. En zo'n 2-3 jaar als Malayalam-versie. Ik verscheen in de Universiteit van Trivandrum. Letters from Malabar, in het Malayalam. Hier staan we voor de kaart uit 1859, Engelse kaart. En ik zal even aanwijzen wat de VOC ziet, want dat is op heel veel plekken hier in India zitten. Bengalen. Hier kwam opium en salpeter vandaan. Opium voor de Indonesische markt en salpeter buskruid te maken. De Coromandelkust, Noord- en Zuid-Coromandel, daar komen de kustklederen vandaan. De meesten in Spakenburg, de meesten in Marken, de meesten in Hielpen, die hebben alle jaar de kledij aan uit deze streken, de kustklederen van Coromandel, de Sitsen. Hier kwamen de specerijen vandaan, Malabar, met de Haardsta-vestiging Cochin. We hebben nou binnen. En boven Bombay, daar leidt de provincie Gujarat, met de belangrijke havenstad Surat. En dat wie ik het gebied waar de klederen en de textiel uit dit gebied, wie ik beroemd om. ₹100. Oh, I see, 100? Going and come back. And you waiting there? No waiting charge, no. No waiting, just pay 100 here and come back. 200, 200. De treinwieler, de autoriksja hier, dat is eigenlijk het meest gebruikte vervoermiddel voor mij. Op een grote afstand, zelfs de trein of de bus. Maar de euvel is altijd, het is altijd te liets. Ik zit nu in het dak om te zien. Ik moet echt krom of waarover zitten om op te zien waar we heen gaan. Want dat is, in autoziektes is het echt opvouwd. Ze zijn net gebouwd op 91. Zeker net, zeker net. Ah, this one, hè? Zo. Kom. That one all spices go down. That one. This one over Yeah, here, this hè? one. All spices. Yeah. Dus dit is het specerijenpakkoers. Spices go down. Er is alle specerijen opslagen lezen die je onviert binnen voor verder transport naar het buitenland of in India zelfs natuurlijk. Hè. Dus de specerijenpakkoers. Nou, als je het roeken, heerlijk, al die geuren. Maar ja, dat geniet je wel in van je, maar die geuren zijn fantastisch. We gaan zo. En hier, dit is ginger, oftewel prachtig mooi van vorm. Het lijken wel cactussen, maar dit is gember, vers van het land. En cardamom over daar, isn't dit? Ja. De cardamom, hè? En natuurlijk waar het om ging tijdens de VOC hier, dat hier de peper, hè? De peper. En hier is een zak even. Zo, hier ging het VOC uiteindelijk om in Malabar. De peper, de zwarte peper. Dit wie het zwarte goudse te nemen, dat dik wel. En de wientieren dan weer het schaars. En nou ja, dat is het tier dat de uitdrukking ontstaan is van zelfs peperduur, peperduur. Maar de Nederlanders op een gegeven moment is dat net echt winstgevend kantoorwest hier. Hè. Dat is strategisch gelegen en dat weer haast nog wichtiger als dat het op een gegeven moment voor de specerijen weer. Want de kosten en de baten, het wie een lastkantoor. In alle VOC-geschriften een lastkantoor. Kantervisser heeft het er ook hoor. Het is wel prachtig hier al en het wordt wel werken, maar het is eigenlijk een lastkantoor. Zie je natuurlijk ook militairen nodig om al die posten te bewaken. He? Maar het is een strategische plaats, Cochin. En ooit gingen er Engels in te zitten. Nou, dat woont de VOC'ers helemaal net. Dus er zijn andere redenen om hier te blijven. Soms dan alleen nog de verdiensten. Nou ja, het grote punt vanzelfs wat veroordeeld is dat je geen koloniale machten meer zitten, gelukkig. Dus het is nou allemaal sinds 1947 in eigen beheer, de Indiërs. In principe wat hier al je bad, het groeien in de Nilgiris, de blauwe bergen, het transportje in etat, transport per se, via de schepen. Dus dat is al jaar, het systeem is hetzelfde, alleen nog nou in Indiase handen.
Wat we hier nou binnen, dat is in Mattancherry, oftewel het gedeelte Jewtown. Dat heet al eeuwen, Jewtown, de Joodse stad. En dit weer het gebied waar ze wennen, 2-3 kilometer buiten het Fort Cochin, wat noordelijker leidt. En daar winnen zelfs de VOC'ers. Ezekiel Rabbi is een belangrijk persoon die wij in de synagoge, daar hing het een foto van hem. En dat wie een belangrijke bemiddelaar tussen de VOC en de verschillende rajas hier op de kust. En Kanter Visser, wie vaak hier aanwezig, praat maar die mensen over de geschiedenis van hun geloven. En dat is uiteindelijk deadline in een van zijn brieven over de Joodse gemeenschap hier in Jewtown. Dus hij was een tiergenoot van Ezekiel Rabbi en het volle contact gehad met de Joodse gemeenschap destijds in 1920 ongeveer. Het glaswerk hier, rondom, dat is al hier Belgisch glaswerk. Daar waren de Belgen vroeger om bekend. En dat is al hier, maar de VOC-schepen destijds hier in het Tabrog natuurlijk. Hè. Duizenden mensen komen hier eigenlijk, duizenden. 9 van de 10 toeristen, Cochin, synagoge, de Pardesi. En het verband met de VOC, hè. Want de Joden wien bliert, dat op een gegeven moment de Nederlanders gaan. Want onder de Portugezen hier is het zwier. Eigenlijk vonden de Portugezen het afvallig, hè. Ze wien het goede christenen. En de Nederlanders wien volop liberaler. Dus de Joden hier wien verschrikkelijk bliert met de komst van de Nederlanders. Want die lieten hun gewoon geworden, zat ze binnen, kleer uit. Dus vandaar dat ze goed met elkaar samenwerken konden. Prachtig. Wij zien hier het Nederlandse kerkhof, de begraafplaats, de Dutch Cemetery. Het gros van de Nederlanders, de soldaten, de gewone jongens steeds maar, die willen hier net begraven natuurlijk. Hè? Want als je just op een pagina van VOC opvarenden, dan komen er meer dan 400 mensen uit Haas. Meer dan 300 uit Dokkum, Ljouwert, Snits. Dat binnen de grote plakken in Friesland die de leverancier binnen van de, ja, zeg maar het lagere voetvolk. Het is een kruiske west en dat we misschien nou hier al verwudden. Dus nee, de echte gewone jongens, daar is niks van overbleun. Predikanten, commandeurs, die binnen vaak, die is het waarom vies tot de begraafplaats. Maar Kanter Visser lijkt je net, hè? Nee, Kanter Visser die is in Sontje 23, aan het eind van Sontje 23 veromgegaan via Ceylon naar Batavia. En die had daar nog 12 jaar, had er daar nog predikant geweest. En daar is hij verstaan in Sontje 34. In een van zijn laatste brieven dan gaat er mijmeren over zijn geboortegrond Friesland, over zijn ouders in Friesland, over zijn familie in Friesland, zijn broers. Dat hij twijfelt dat hij er ooit wel waarom zal zijn. Want hij gaat eerst weer naar Batavia en dan weet hij net dat er ooit weer naar Nederland gaat. Dus hij zei tegen van ja, die groen die loopt toch weer die eerste adem uitademd heeft. En dan had hij natuurlijk over Friesland. En daar voerde hij natuurlijk graag naar terug, want hij miste dat wel. Hij heimwee. Dat kiest wel lezen. Ja, een beetje denk van, verdorie, kom ik ooit nog weer om in Friesland?